Is het waar dat Jezus de meest unieke ter wereld is? In Jezus woont lichamelijk de gehele volheid van goddelijkheid, Kolossenzen 2 vers 9. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Gisteren, dinsdag 3 december 2024, in de ochtend, begroette mevrouw W.D., mijn trouwe lezer uit Middanmei, bedankt, mevrouw W.D., goedemorgen meneer, dit is de kerstmaand, zus, praat niet over het kruis, ik ben verdrietig, weet je. Bedankt, mevrouw W.D., voor uw aandacht en vroege groeten, ik ben trots op het antwoord, zo vroeg was er aandacht van trouwe lezers en luisteraars van mijn audioboeken, die volgens Google-rapporten meer dan 21.000 kijkers per dag hebben. Ik ben dankbaar, napas, wat betekent dat Kerstmis en Pasen onafscheidelijk zijn. Kerstmis, Jezus is niet zomaar geboren. Maar het allerbelangrijkste, hij stierf en stond op. De paasgebeurtenis is dus vreugdevol nieuws, Jezus werd geboren, namelijk God de Hemelse Vader, en werd een mens, om te sterven om de gelovigen van de wereld te verlossen van de eeuwige dood in de hel, om eeuwig leven in de hemel te verwerven. Laten we dit vreugdevolle nieuws verwelkomen en doorgaan, als dorstige herten die verlangen naar een helder stromende rivier. Ik nodig de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lof van de prachtige familie van alle eeuwen, Kiesje, Baterakatsi, te vergezellen en de volgende lof te uiten, als een hert dat naar water verlangt. Zo verlangt mijn ziel naar jou. Ik hoop alleen op jou. Ik aanbid u mijn God, mijn Heer en Koning. Jij bent de rivier van mijn leven. Wat stroomt verfrist mijn ziel. Jij bent Jezus, mijn hoop. Ik aanbid je met heel mijn hart. De lezing van vandaag daagt ons echt uit om onze opvattingen over Jezus Bijbels te testen, dat Jezus en zijn uniciteit ons geloof helpen versterken dat alleen Jezus de meest unieke is, hij de enige weg is, niet slechts één weg naar de hemel, Johannes 14 vers 6. Jezus is de persoon die ongeëvenaard is in de geschiedenis, hij roept ons op om ons leven aan hem toe te vertrouwen, Johannes 3 versen 16 en 36. Jezus Christus is in wezen uniek, hij is God, Vader, Schepper en mens, Johannes 10 vers 30. Uniek in profetie, het leven van geen enkele andere leider werd zo duidelijk en nauwkeurig geprofeteerd, Micha 5 vers 2. Uniek in missie, alleen Jezus was gekomen om ons van de zonde te redden, Matthäus 1 vers 21. Uniek in geboorte, alleen Jezus werd uit een maagd geboren, Matthäus 1 vers 23. Uniek in vermogen, alleen Jezus heeft macht vergeef zonde, Marcus 2 vers 10. Uniek in bestaan, Jezus bestond al voor het begin der tijden, Johannes 1 vers 1 en 2. Uniek in positie, niemand is gelijk aan God de Schepper, Filippenzen 2 versen 5 en 6. Uniek in bestuur, alleen Jezus regeert voor altijd, Hebreeën 1 vers 8. In de geschiedenis is er niemand geweest zoals Jezus. Vragen als deze dagen ons uit om onze kijk op Jezus te onderzoeken. Een Bijbels overzicht van Jezus en zijn uniciteit kan ons geloof helpen versterken dat hij de enige weg is. Jezus is een onvergelijkbare persoon in de geschiedenis, amen. De inspiratie van vandaag, er is maar één weg naar de hemel, Jezus Christus is die weg. Yang mendukan air, begitulah jiwaku merindukan Engkau. Harap hanya kepadamu, ku sembah Kau Bapa-Ku, Tuhan dan Raja-Ku. Kaulah sungai kehidupanku yang mengalir segarkan jiwaku. Engkau Yesus pengharapanku, ku sembah Kau dengan segenap hatiku. Kaulah
dengan segenap hatiku. Ku sembah Kau dengan segenap hatiku.